Goedenavond, dit is Zeeland Nu van 21 januari. Het 16-jarige meisje uit Vlissingen dat sinds afgelopen zondag vermist was, is weer terecht. Ze meldde zich gisteravond met haar 14-jarige vriendin uit Brabant hier bij het politiebureau in Vlissingen. De twee vriendinnen waren weggelopen uit een gesloten jeugdzorginstelling in Ossendrecht. De politie maakte zich grote zorgen om de gezondheid van de meiden. Waar ze al die tijd waren, daar doet de politie geen uitspraken over. Het onderzoek loopt nog. Er mogen weer katten naar het dierenasiel in Terneuzen en adoptie is ook weer mogelijk. Het asiel was bijna een maand dicht voor katten vanwege de uitbraak van de Niesziekte. Het merendeel van de katten raakte besmet. Ja, ik werk hier al behoorlijk lang en ik kan zeggen dat dit een heel behoorlijke uitbraak was. Ja. Ik zou bijna zeggen dat er toen er rond die 80 zaten, dan denk ik toch wel dat we rond de 65, echt 60, 65... Je hoorde daar een niesje, daar een snotje, dat je dacht van oh nee. Hè. Gelukkig is de uitbraak van de Niesziekte nu weer onder controle. We zijn weer gewoon open voor plaatsing, voor opname. En voor honden zijn we altijd open gebleven. Alleen de opnames van katten, daar is nog een wachtlijst voor. En die zijn ze op dit moment aan het inlopen. De uitbraak van de Niesziekte heeft er wel ingehakt bij het personeel en de vrijwilligers. Er komt heel veel werk bij kijken. Het is eigenlijk, je moet soms 2 keer medicatie geven op een dag. Op een gegeven moment moesten we ook echt sluiten, omdat het gewoon te veel werd. Alle katten hebben het overleefd, maar het was wel een lastige tijd. Ja, op een gegeven moment merkten we dus echt van de week dat de kamer hiernaast, er zaten op een gegeven moment 23 katten, die kregen stress. Het is ook noodzaak, want anders zit je veel te vol. Ja, zeker. Je moet natuurlijk altijd aan de dieren denken. We kunnen geen dieren gaan plaatsen die ziek zijn. Dus als de dierenarts had gezegd, ja sorry, maar het zal toch niet gaan, dan hadden we eventjes nog geduld moeten hebben. Oud-wethouder en oud-VVD-Kamerlid Chris Simons moest even slikken. Na 2 jaar in de Kamer hield het Haagse avontuur in november na de verkiezingen op. De VVD haalde te weinig zetels om Simons op een 38e plek op de kandidatenlijst door te laten gaan. Het is een vrij harde klap die dan komt. Niks om een zielig over te doen en dat soort dingen. Want dat weet je, ook als wethouder. Na elke raadsvergadering weet je of je nog gewoon kan blijven. Ook de vorige keer stond Simons, toen nog wethouder in Middelburg, op een wachtlijst tot hij de Kamer in kon. En eigenlijk is het dus ook nu weer wachten tot hij weer aan de beurt komt. Op dit moment wordt er gezegd van even in de wachtkamer, hou even rustig, kijken dat aan. Daar heb ik voor gekozen om op die lijst te staan en ja, daar hou ik me ook aan. Simons hield zich de afgelopen 2 jaar in de Kamer onder meer bezig met asbestslachtoffers. Hij was blij dat hij daarmee aan de slag kon. Mijn opa heeft zelfs bij Wilton Feyenoord gewerkt. Dat was ook een werf waar dat veel gebeurde. En is ook overleden. Ook aan asbestkanker? Dat was toen nog niet helemaal bekend. Dat konden 2 dingen zijn. Maar goed, laten we het zo zeggen. Toen werd er met heel veel gevaarlijke stoffen en heel onveilig gewerkt. Die veiligheid moet altijd voorop staan. Totdat Simons weer de Kamer ingaat, volgt hij een opleiding als mediator. En blijft hij bestuurlijk actief bij onder meer de Kustmarathon. 4 zotte dagen om los te gaan. Het is feest in Walsworde, want het Dwelorkest Windkracht 9 uit Kloosterzande bestaat 50 jaar. En dat is volgens de muzikanten best bijzonder. Een dweilorkest wat 50 jaar bestaat komt niet zo heel vaak voor. Dat meestal als degenen die ermee begonnen zijn ermee stoppen, het eigenlijk wel daar stopt het meestal wel. Hoe komt het dan dat jullie dat wel halen? Ja, ik denk omdat we vooral heel veel leuke dingen doen en ook de krenten uit de pap halen, om het zo maar te zeggen. We gaan niet heel vaak spelen en we repeteren ook nooit en dat zorgt ervoor dat als we weggaan dat het gewoon heel leuk blijft. Het jubileum wordt gevierd met een nieuw nummer met videoclip. Dat gaat over de huidige prins Carnaval. Als kleuter zijn had ik eigenlijk al de ambitie om dat te gaan doen. En zo'n 5 jaar geleden ben ik prins geworden. Dus daar hebben we een liedje over gemaakt en een clip over uitgebeeld. Ken je dat nummer uit je hoofd inmiddels? Inmiddels wel, ja. Ik heb het nu een paar keer op de repetities moeten spelen. En dus met carnaval kunnen we hem tot vervelens toe gaan zingen, zeg maar.
Daarvoor moet hij nog wel even geduld hebben. Carnaval begint namelijk over 3 weken. Toen mocht ik op auditie bij de Raad van Elf. Zij zagen mijn ambitie en de rest dat ging vanzelf. We lopen Polonaise, missen allen in de maat. Want wij zijn het prinsgevolg, de Gloriaan en Raad. Het moet zo'n beetje de laatste schaatser zijn geweest, deze dappere in de buurt van Koewart gisterenmiddag. Want we hebben ijs ingeruild voor doorweer en vanochtend een paar opklaringen, maar toch vooral grijze lucht. Meer wind ook, windkracht 6 tot 7 aan het water vanmiddag en het was door die wind ook koud met 6 à 7 graden. Dat laatste gaat veranderen, maar we moeten vooral op de wind letten vanavond en zeker vannacht en morgenochtend vroeg. Er komt aan zee windkracht 8 te staan en misschien ook even windkracht 9 en er komen windstoten voor tot rond 90 km per uur. Aan zee zijn windstoten van 100 km per uur vannacht mogelijk. Pas op afgebroken tak op de weg en doe het ook morgenochtend. Tot 9 à 10 uur zijn er nog zware windstoten met perioden met regen ook. Daarna komt er iets minder wind met 's middags windkracht 4 tot 7, wat zon en een enkele bui en 10 tot 12 graden. Dinsdag begint meest droog met een beetje zon, maar later komt er regen en windkracht 5 tot 8. En woensdag is ook redelijk regenachtig en daarna wordt het dan wat droger met ook minder wind. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Fijne avond.